We gaan gewoon spelen. Thank God it's Friday. We gaan naar de eerste ronde. Doe maar lekker gek, doe maar lekker los. De spelregels zijn heel simpel, hè. Wie het weet mag drukken. Ik vind dat jullie geholpen mogen worden. Je bent nu al aan het drukken, ja. Als er iemand ervaring heeft met de knop, dan ben ik het. Ja, dat weet ik. Maar ik kwam binnen en Lucille zat al op de telefoon. Helemaal bloedzenuwachtig. Studeren. Hey, niet moet... normaal. Okay, ik weet niet of je gestudeerd hebt. Kijk even, dit zijn allemaal foto's. Kijk naar deze foto, een vierluik is het. Wie hoort er niet in het rijtje thuis? Wie hoort er niet in het rijtje... Ja. Oh, hij doet het niet. Doet hij het niet? Nee, hij doet het niet. Dan moet jij het doen. Ja. Nou, het gaat hier volgens mij om de omroepvrouw. Dat is over in ieder geval die uitreiking. Jan Slachter is dat een keer geweest. Floortje Dessing onlangs. Linda de Mol zeker. En Reinhard Oelemans niet. Ja. Holy cows. Het is waar. Ja. Yeah. Het is goed. Ik ben zo blij. Ik ben zo blij. Je hebt geen idee. Zeg eerlijk. Is het de knop van Lingo? Ik denk het. Roep gewoon erbij als je het niet doet. We gaan er gewoon naar vraag 2. Oké, maar jongens, help hem wel. Er is een foto van Rutte en Van der Steur. Deze foto gaan we straks ook uitgebreid over hebben. Van der Steur is opgestapt. Dat weten we allemaal natuurlijk. Ik weet het al. Hallo. Wat wil ik vragen? Wat wil ik vragen? Hij is dus opgestapt. Het ging natuurlijk allemaal helemaal om die bonnetjes. Wat wil ik vragen? 4,6 miljoen. Daarvoor is natuurlijk ook Ivo Opstelte afgetreden. Fred Teef heeft het ook gedaan. Ja, en als je wil weten, de staatssecretaris van Justitie... Ja? Van Veiligheid en Justitie heeft het natuurlijk ook. Hè? Klaas Dijkhoff, de slimste mens gewonnen. Zit daar ergens het antwoord in? Heeft nee! Ja, lekker! Goed geprobeerd, goed geprobeerd. Het is heel prima. Ik weet niet wat Klaas Dijkhoff daar deed, maar maakt niet uit. Maar het is niet goed, want de vraag is, alleen voor jou... Oh, voilà. Jammer. Wie is Van der Steur opgevolgd? Dat weet hij niet. Nee, dat weet jij niet. Dat weet jij niet. Dat kan zit je nou? Dat weet jij niet. Met rust, dat mens. Weet jij niet. Dat klopt, ik weet het niet. Plasterk, volgens mij. Tijd is om. Ik vind echt dat de tijd nu om is. Wat een tikkeling! Ze loopt er rood om. Ze loopt helemaal rood aan. Nee. Het is Stef Blok, jongens. Dat wou ik bijna zeggen. Dat wist ik. Stef Blok is ongevolgd. Die is ongevolgd. We gaan naar de derde vraag in deze beeldronde. We zien een Jumbo-commercial. De kerstcommercial van Jumbo is deze week in de prijs gevallen met een gouden lookie. Om welke andere reden was een Jumbo-reclame nog meer in het nieuws? Luc. Wakkerdier. Nee, is fout. Nee. Nou, jawel. Jawel, nee, voor die kippen. Die is gewoon voor de kippen. Goed. Nee, dat is niet goed. Nou. Schoolkippen zijn als die de bonus hebben gedaan. Ja, ik weet het niet. Nee, wacht even. Hij heeft wel gelijk. Ja, lekker. Het is ook waar. Dan heb jij de verkeerde vraag gesteld. Dat gaat over Max Verstappen. Nee. Nee, luister. Ja, ook Max Verstappen, maar we moeten ook eerlijk zijn. Jumbo was ook in het nieuws. Allebei een punt. Nee, we doen niet alles. Allebei een punt. Dit is toch gewoon goed. Dennis krijgt het punt. Lekker Dennis. Dit was vroeger ook altijd al zo, hoor. Dat vals spelen en zo. In jouw geval ging het antwoord om het feit dat ze vinden dat Albert Heijn en Jumbo te veel stunten met vlees. En in jouw geval ging het om het feit dat Max Verstappen boos is, dat er een dubbelgang van hem is gebruikt. Ik hoor soms wel eens dat ik nog eens fanatiek ben met spelletjes, maar ik heb dit nog nooit meegemaakt. Jongens, 10 jaar Lingo zit in mijn lijf. En het moet eruit, hè? Nee, het is nog 7 jaar. We gaan naar ronde 2.